Goeiedag, sê my Home Choice Blankets. As vriend Ziza die trots geboogde biefblok in my own insurance. Gelei van voor en achter. Ik kom oorzaak pad toe. Op die watlijn. Aan die koepen. Jou ganspins. Meneer van mij vraag, Ziza, hoe roer je vandaag zo slecht hier? Ik roer vandaag slecht, want ik heb niemand wat vandaag voor mij die voer en operatie. Ja, hier is niemand die. Maar meneer van jullie wees, daar is mijn hoenderpoikie op. Hij is naar ijdel. Yes, hij komt patsen kan. Choice. Ik wil even jullie wijs. Hoe lekker staat mijn hoenderpootje aan. De hoenderpot komt patsen kan op die watlijn. Kijk jongens, als we van die plaats, ja nee, maar die vlees is op. Als een hoendertik. Dan even jullie wijs, kan je lekker komen met pot patsen kan toe. Hij stapt zo aan. Kijk die pot daar zo zien, man in die 50's. Als je ze één keer goed maakt, zie je alle draden geconnect. Je potse draden allemaal geconnect. Kijk je hier zo lekker brein affair af. Maar wacht voor die één results. Ons maak die potje lekker toe. Ons maak hem toe dat hij weer kan stap voor stap verduidelijken. Choice, kom eens kijken hoe vorder die potje, die hoenderpootje. Laat me te kwaai roer, is bezig om vast te branden. Hij is bezig om vast te branden. Ik heb nog goed naar mijn neighbor toe gegaan. Klopt. Hij gaat iets daar gaan luisteren. Iets dat nog weer gebeuren in de straat. Ja, ik moet luisteren. Zo te branden mijn pot nou vast. Ik wil niet te kwaai om roeren. Maar zo klein beetje water bij gegooid. En ja, zo leg mijn potje. Ik ga zo'n klein beetje spice ingooien. Die aardappels gaan ik nou bij gooien. Ik is iemand, nee, als ik kook, ik gooi niet mijn aardappels eerst in. En dan mijn spices, mijn zout en zo niet meer. Ik is nog niet bij dat. Ik is bij dat. Right? Ik heb mijn zoutjes in. Wat? Nee, dat kan niet gebeuren. Nee, daar wil deze Lena. Kijk, zo halen die propje uit. Maar mijn handen was in die potje. Mijn handen was in die pot, maar mijn handen was hier onder bij die sausjes. Hoe blij je baan. Rijd zo'n klein beetje azijntjes. Ja. Hier prachtig lijkt die potje van mij. Pot komt zomaar lekker patse kanten. En ze eigen verzekeren. Je denkt van mij, ik hou niet van fijn hoender en zo niet. Ik wil mijn vlees gaan optellen. Ik wil mijn hoender in mijn handen. Rijd. We gaan dus die aardappeltjes bij gooien. Kom aan, ziekels, jouw eister. Aan die koepen. Jouw ganspins. Kijk, daar is die aardappeltjes nog bij. Zo zaten we laten lekker. Net die aardappeltjes zacht koken. En dan is die pot ready for action. Choice, dat is hoe die potje lijkt. Hij is klaar. Hij komt patse kant uit, amper fijn gekookt. Maar toen kwam Riek Jakkels te gauw achter, hij wil fijn koken. Dat is hoe mijn potje lijkt. Hij komt patse kant op die watlijn. Wil ik te kwaai naar mijn roer, hij was amper fijn. Right! Mijn pingbak. Ik is bij liever mijn pingbak. Weet jullie, deze daar die hoender in mij, hij lekker groot stukken aan die. Ja, laat in mij hij lekker ernstige stukken aan die. Net voor jullie wijs, als ik van mij schep, hou ik van hoorn kijken. Ja, mijn aardappels is nog steeds die sjaal, dat is hier uit elkaar het gekookt. En dat is hoe mijn bak lijkt. Jullie moeten gezien de dinsdag aan het blijven jullie baan en alles wat mooi is. Je ziet dat ze spingskottel aan die koepen, jouw ganspins.